Om wijken koeler te maken moeten er stenen uit. De Meanderlaan in Middelburg bijvoorbeeld veranderde van grijs in groen. En verder in deze uitzending. Appels en peren vergelijken. En molen in zijn geheel opgetild. Goedenavond. Stenen eruit, groen ervoor terug. In Douwendalen in Middelburg is dat op grote schaal gedaan. 5000 vierkante meter asfalt is eruit gehaald zelfs. Al dat groen is bedoeld om hittestress tegen te gaan. Oververhitting eigenlijk van het lichaam. Iets waar we in die hete weken bijna allemaal last van hebben gehad. Voorheen was het hier verharding en nog eens verharding. En veel auto's. Asfalt, betonklinkers, betontegels. En dat is nu echt veranderd. We hebben het asfalt weggevreesd, dat was ongeveer een 5000 vierkante meter. En we hebben grondverbetering toegepast. We hebben een wadi-structuur aangebracht en we brengen heel veel groen aan. En er komt een 3000 vierkante meter groenpark terug voor de verharding die is weggehaald. Asfalt en bebouwing houden meer warmte vast en hogere temperaturen kunnen hittestress veroorzaken. Die hittestress, dat speelt zich overdag plaats, maar met name eigenlijk in de nachtelijke uren. Als mensen niet goed kunnen slapen. En dan kan daar ook verder gevolgen voor de gezondheid uit voortkomen. Mensen kunnen dan misschien minder goed op hun werk terecht. Ze kunnen gezondheidsklachten krijgen. En door vergroening kan je de temperatuur naar beneden brengen. Maar eenvoudig is dat niet. Er is ongeveer een vuistregel. Als er 10% vergroend wordt, dan gaat de temperatuur in het gebied met een halve graad omlaag. Dus er is aanzienlijke vergroening nodig om de temperatuur omlaag te brengen. En daar meten we ook met sensoren naar. Om straks te meten als het project helemaal klaar is met de vergroening, hoeveel die temperatuur dan ook omlaag is gebracht. We hebben echt behoefte aan gebieden ontharden, dus de verstening weg te halen en daar vergroening voor terug te brengen. Dat is zowel voor de klimaatuitdagingen, hitte, droogte en wateroverlast in het stedelijk gebied, maar ook voor een stuk biodiversiteit toevoegen en die ontmoeting creëren, plekken waar mensen elkaar kunnen ontmoeten. Ik praat erover verder met collega Els Fokke, redacteur Zorg. Ja, hittestress, dat kan wel echt gevaarlijk zijn, toch? Zeker. Het RIVM meldde dat de afgelopen warme weken er veel meer mensen zijn overleden dan normaal. En dat waren dan voornamelijk ouderen, want die zijn het meest kwetsbaar. In Frankrijk wordt hittestress wel een sluipmoordenaar genoemd. Ja, het is echt iets waar we rekening mee moeten gaan houden. Nou is dit best een groot project qua oppervlakte, maar toch moet er nog veel meer gebeuren. Ja, daar ligt een grote opdracht. Volgens de provincie moet de komende decennia het bebouwde deel van Zeeland echt stevig omgevormd worden om weersextremen aan te kunnen. Dus dat geldt voor huizen, maar ook voor bedrijventerreinen. Maar daar wonen we niet. Nee, maar daar is ook heel veel asfalt en grote daken, veel hitte. En bij veel hitte neemt de productiviteit af. Dus bij nieuwbouw moet veel meer rekening gehouden worden met die weersextremen. En als je nou dat nieuwe bedrijvenpark in Goes, wat daar vorm krijgt, neemt. Ik wilde daar gaan kijken om te vragen wat ze daar voor hittestress doen, tegen hittestress. En toen werd gezegd door de gemeente, bij de planvorming in 2018 hebben we daar niet bewust rekening mee gehouden nog. Nee, kortom, er ligt nog een hele grote uitdaging voor zowel de gemeente als de bouwwereld. Zeker, er gebeurt wel wat, maar we moeten harder aan de bak. En voor nu zeg ik, koester de boom die in je tuin staat of plant er een. Dankjewel, Els. De appeloogst valt dit jaar zeer waarschijnlijk tegen. De Nederlandse Fruittelersorganisatie verwacht 18% minder appels dan vorig jaar. En ook voor de peren wordt het spannend. Ik weet heel veel collega-telers die er echt wel slapeloze nachten ook van hebben. Omdat je voelt het uit je handen glippen, zeg maar. En dat is niet waar je het voor doet. Zeker voor de peren in Zeeland breekt er een spannende tijd aan. Want voor ze eind volgende maand geoogst worden, moet het echt gaan regenen. Ze snakken naar water. En ook een schimmel bedreigt de vruchten. We hebben last van Stemphylium, dat is een schimmel, in de volksmond zwart vruchtrot. Die schimmel die neemt zeker ook in de Zuidwesthoek, maar ook landelijk zien we steeds meer signalen, neemt die toe. En hij is nog wel onverklaarbaar voor ons allen. En we zien de laatste weken eigenlijk een enorme toename. Er worden landelijk 10% meer peren verwacht, maar dan moet het wel gaan regenen. De droogte maakt de bomen kwetsbaarder voor de schimmel.
Sinds de hittegolf van 2 weken geleden zien we dat de boomgaarden enorm zijn omgeslagen qua bladstand, qua schimmeldruk, et cetera. En dat is eigenlijk toch, de schimmel komt ook naar voren als de boom zich niet lekker voelt. Hè? Net zoals een mens, hij wordt ziek. Als iemand niet lekker in zijn vel zit, zeg maar, dan ben je kwetsbaarder. En dat is eigenlijk bij die boom precies hetzelfde. Dus de weerbaarheid van de boom wordt ook minder, doordat we geen water hebben. En ja, geen water betekent een kleinere vrucht, betekent minder productie uiteindelijk. Dus dan kan die 10% meer zomaar 10% minder omslaan. Aanstaande donderdag maakt de provincie meer bekend over hoe het straks precies gaat met het reserveringssysteem voor de Westerschelde-tunnel als de scheur gerepareerd gaat worden. Vanaf 11 januari gaat de Oostbuis 4 maanden dicht en is de Westbuis alleen open voor voertuigen die gereserveerd hebben. Maar de precieze regels zijn nog niet duidelijk en bedrijven maken zich zorgen, want de voorbereidingstijd wordt nu wel heel krap. Ook over het openbaar vervoer door de tunnel in die 4 maanden moet overmorgen duidelijkheid komen. In retranchement wordt de molen flink onder handen genomen. Al kwam tijdens de restauratie een onverwachte bewoner aan het licht. Tijdens de restauratie, de start van de restauratiewerkzaamheden, is eigenlijk geconstateerd dat er een knaagkever aanwezig is in de standaard van de molen. Wat doet dat voor de constructie? Nou ja, in dit geval weten we niet precies in hoeverre dat gaande is, maar het kan de constructie verzwakken als er heel veel hout aangetast is. Om bij de standaard te komen moest de molen in zijn geheel worden opgetild. We kunnen niet zomaar de paal weghalen en de kast blijft staan. Hij hangt op die paal, dus de hele kast moest eraf, zodat we die paal straks kunnen demonteren en meenemen. Bram Voogd is hier al 43 jaar lang molenaar. Hij maakt zich er niet druk over. Je kan er volste vertrouwen in. De mensen die anderen aan weten, die kunnen dat ze hem weer netjes gaan terugmaken. Bij de zomer denken we al snel aan vakantie en gezelligheid. Maar voor veel ouderen zijn het juist heel stille weken. Er zijn natuurlijk heel veel mensen op vakantie. Dus dan heb je dat. Ik ga ook vaak naar eten bij de kerk. Ik ga bij de Hoornbeek College ga ik vaak naartoe. Maar dat is nu ook dicht. Om die stille zomerweken te doorbreken organiseert SMWO ontmoetingen zoals vandaag deze buurtlunch in Goes. We zijn ook aanwezig in wijkcentra's en buurtcentra's waar reguliere activiteiten georganiseerd worden. En dan hoor je mensen toch wel zeggen van goh, straks die zomermaanden, alles stopt, mijn vaste clubje stopt. Toch jammer en dat zijn lange dagen. Ja, dat is eigenlijk het signaal waar wij op zijn gaan organiseren. En smaakt het? Heerlijk. Heerlijk. Ja, vooral dat je het zelf niet klaar hoeft te maken. Hè? Zorginstellingen worstelen met het open deurenbeleid. Blijkt uit een rapport van de Inspectie Gezondheidszorg. Sinds 6 jaar zijn ze wettelijk verplicht om ervoor te zorgen dat bewoners overal rond kunnen lopen. Maar in veel verpleeghuizen blijven er nog altijd deuren dicht als dat echt nodig is. Bij SVRZ gaan ze bijvoorbeeld uit van het principe deur open, mits. Het was erg spannend en er waren op voorhand veel vragen. Maar toch heeft SVRZ het open deurbeleid doorgevoerd. Vanwege de wet Zorg en Dwang zijn instellingen het verplicht. Bij het open deurenbeleid gaan we eigenlijk uit van volledige vrijheid. Dus als cliënten bij ons komen wonen, dan gaan we ervan uit dat ze de volledige vrijheid gaan hebben. Pas op het moment dat blijkt dat dat niet meer kan, dan gaan we gebruik maken van een techniek en die noemen we de leefcirkels. Je kan dan zien hier, ik heb nu bijvoorbeeld een armbandje om en ik heb dan een leefcirkel op dit moment. Als ik nu op deze knop ga duwen, dan gaat de deur van deze afdeling niet opengaan. En dat kunnen medewerkers ook zien, en bezoekers kunnen dat zien aan de hand van dat gele lampje dat daar nu van boven aan het branden is. Per bewoner wordt er gekeken hoe groot die genoemde leefcirkel is. En dat bepaalt hoe ver je als bewoner kan komen en de deur voor je open gaat. En ik heb nu leefcirkel 1. Ik kan mij gewoon perfect begeven van woning 1 naar woning 3. We doen de deur open en je kan hier effectief gewoon ook verder. En hoe belangrijk is het dat jij nu gewoon deze ruimte weer in kan als je hier zou wonen? Dat is ontzettend belangrijk dat je die ruimte in kan, omdat je dan ook een bepaald gevoel van vrijheid krijgt. Je hebt een bepaald gevoel van rust. De deur kan nu eenmaal open. Alleen al het gevoel dat de deur open kan, is voor onze bewoners heel prettig en geeft heel veel rust. Doei moederkap, doei schat, lekker aan de wandel. Doei, doei. Dat ervaart ook de 81-jarige Thea Vrijters. Zij kwam eerder dit jaar hier wonen omdat het alleen thuis wonen niet meer ging. Hier doet de vrijheid haar goed, al wordt ze altijd wel een beetje in de gaten gehouden. Dat is dat je niet gebonden bent aan een afdeling.
En ik kan naar buiten gaan wanneer ik wil. Dus En waar gaat u allemaal naartoe? gewoon hier wandelen, want ik weet de weg niet goed. Alleen als mijn dochter erbij is. Dus ik heb geen bibbers meer als ze ergens naar buiten ging. En dat het dan spannend voor mij en voor haar is. En nu is het, het is rust. Het geeft rust. Was het voorheen wel spannend? Voorheen was het wel spannend, ja. Af en toe is de weg kwijt of niet weten op welk plekje dat ze zat. En ik woonde natuurlijk in Zeeland en zij zat in Brabant en dat gaf wel eens wat zorgen. Maar we merken wel, eens dat we dat door zijn, dat het echt heel veel brengt voor onze bewoners. Ook op kwaliteit van leven is het echt, het is echt een goede gekomen. Waarom is het zo belangrijk voor u dat u gewoon de deur uit kan? Ik hou niet zo van regels. Vooral in de ochtend wolkenvelden, 's middags werd het wat zonniger. Er stond wat minder wind dan gisteren, het werd wel ietsje warmer. Morgen begint de dag zwaar bewolkt met verspreid wat regen. Goed voor de peren. In de middag komen er opklaringen met misschien nog een enkele bui. En online vind je nog een artikel over tassen vol sieraden die gevonden zijn. Met foto's van die sieraden. De politie denkt dat ze gestolen zijn en is op zoek naar de eigenaren. In de app en op de site vind je dat. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond. Tot later.